Yes jongens, welkom bij een gloednieuwe video. We zijn hier vandaag op Lommel Skatepark voor het eerste SD-kamp. Het is super leuk, dit is de derde dag vandaag. Het weer is ietsje wisselvalliger. Het is mooie temperatuur, lekker windje, niet te veel zon. Vandaag gaan we nog een aantal dingen doen. We gaan nog één lesje doen. Daarnaast gaan we nog tricks samen oefenen. Filmen op de box, air, flyout, waar het uitkomt. Hier achter jou is Thomas, schrik niet. We gaan nog sport en spel doen. Daarnaast op het einde nog tricks voor prijzen. We hebben een deck dat we gaan weggeven. We hebben echt zieke dingen. En iedereen vandaag een rood shirtje aan. Thomas zit sowieso een nozel te doen. Allereerst als altijd. We gaan nu even iedereen bij elkaar roepen. En dan gaan we een korte bespreking van hoe de dag gaat verlopen. De rest gaan jullie zien. Yes jongens, jullie mogen hier verzamelen. Even luisteren. We gaan vandaag de laatste dag inzetten. We gaan weer beginnen dadelijk om 9:30 met de eerste les. Twee groepen. Je mag nu zeker weten weer even opwarmen. Welke shirt vind jij mooier? Die of die? Deze. Ja, die vind ik ook wel het mooist. Ja, mijn shirt is mooier dan die van jullie. Echt niet. Echt wel. Echt niet. Want het is allemaal hetzelfde. Nee. Echt wel. Nee. Echt wel. Nee. Hoe nice zijn die rode shirts? Hij is echt de beste upgrade dit jaar, jongen. Iedereen heeft gewoon een extra shirt erbij. Dat is keiziek. Al die mensen die nu gewoon rennen naar het skatepark gewoon denken, hoe is dat? Hoe is dat? En dan gaan ze kijken en dan gaan ze opzoeken en wachten. Wij verzamelen. 2, 4, 6, 8. Oké, boys, zal de cameraman bijlopen. Maar dan moet je niet naar kijken, dan moet je niet op letten. Gewoon je eigen ding doen. Wij gaan vandaag flat tricks oefenen, plus kicker. We gaan beginnen met eigenlijk gewoon een paar basisdingetjes. Eigenlijk hoe je nou echt hoog kan springen tijdens flat tricks. Want ik zie dat veel mensen kunnen wel snel draaien, alleen ze krijgen de hoogte niet meer. En dat is eigenlijk super belangrijk. Eerst even kijken hoe jullie springen op hoogte. Oké, uit. Ja, netjes. Juist, netjes, mooi hè. Eerste ding, oh joh. Dat was even een overgang. Eerste waardoor ik echt mijn tricks kon landen en die hoge pop kon krijgen, is puur omdat ik super diep door mijn benen zak. Als ik zak, dan trek ik mijn stuur eigenlijk omlaag. En als ik ga springen, dan laat ik hem een beetje los. Snap je? Dus ik ga door mijn benen, zo diep mogelijk, door je benen te gaan, aan je stuur te trekken en pop. Snap je? Juist, die was fucking hoog, maat. Omlaag. Juist. We zijn over de box aan het springen hier zo. Over de... Bank to bank. Dat is goed. Ja, wat doe je? Zeker. Ja, netjes. We zijn les aan het geven op de bank hier. Kindjes doen het goed. We kunnen bijna allemaal erover springen. Ik heb maar een paar een tilje per over zien doen. Nu gaan ze grinden zelfs. Oh joh. Ja, goeie, hè. Goeie. Ze leren veel hier. Er zijn echt al veel die al goed zijn geworden. Ja, al veel hebben geleerd. Die shirt al veel gedragen. Ik heb hem met de eerste uitstap. Die is ook goed. Je zit nu op het punt dat je het goed doet, maar dat je echt zo zit met toontjes met een beetje. Dus probeer nu te springen en omringen. We gaan allemaal proberen om erdoor te slalommen. Je gaat merken, als je daardoor slalomt en je doet dat goed, dan gaat je snelheid creëren. Dan gelijk in de bank, op de bank en naar boven te rijden. Maar dit is landen, jongen. Easy. Pak die pop nog iets meer in je hebt. Je moet proberen die iets schuiner te zetten. Die stap naar de ene kant brengt, snap je? Dus niet zo schuiner doen voor je, maar echt schuiner inzetten. Ja, juist, letterlijk. Zien jullie nu allemaal, als jullie in dat vierkantje blijven, zonder de grond te raken, blijven jullie wel voortstippen. Dat is eigenlijk de bedoeling als je hier gaat slalommen. Als je slalommen, moet je ook je stip gebruiken om je snelheid te creëren. Je swingt jezelf in je stip mee om zo snelheid te creëren. Snap jullie het? Oké, we gaan nog eens een slalom proberen. Die doen ook weer zo, hè? Die poppen. Zie je die poppen zo. Maar wat je eigenlijk moet proberen is weer stuur trekken, hoog poppen en tikken. Puur focus op springen. Jij ziet het er zo makkelijk uit. Ja! Nice. Lekker, maat. Nice. Lekker. Netjes, man. Netjes. Oh. Oh ja, clean. Waar is het, hè? Ben de camera schuw of wat? Heel beeldjes maken. Ik ben die camera schuw als ik erachter sta. Ja. Ik was voor de camera schuw, maar dat is gewoon echt waar, man. Voor de mensen die echt zenuwachtig zijn voor de camera,
vaak doen en het is gefixt. Dat is echt waar, ook met intro's opnemen. Volgende week donderdag, dan zijn we een jaar bezig met YouTube. Steady gewoon, hè. What? Wie herinnert zich nog de eerste video van Spray Design dan hier? Heeft iemand de eerste video gezien van Spray Design? Ja, een stoeltje ergens. Oh, ja, hè? Oké, dit wordt in een light. Oh. Telt niet, wacht, dat was even opwarmen. Hoi, hè? Ja, juist, dat is ziek. Zonder door te gaan. Jim, lekker, lekker, lekker. Pak toe, man. Ja, pak toe, man. Pak toe, man. Ja, ja, man. Ja, man. Oh, kijk, dat kan het. Ik spring er allebei. Spel start weer in 3, 2, 1. Oké, nu ga ik ze allemaal kantelen. Nee. Ze beginnen allemaal zo te duwen met mijn armen. Ze kunnen niet tegen dat ik beter ben dan nu. Kickless flat. Ja. Hij backers of niet doen. Oh. Ah ja. Hey joh. Hey joh, lekker. Zijn jongen, echt. Wat gebeurt daar, joh? Als we een nieuwe game hebben, dan ga ik Sven meteen kampen. Ik ga hem gewoon meteen kampen. Hij is af nu. Kevin, kijk. Oh. Kom op! Nu, hey, wat? Oh ja, joh. Het is echt goed dit jaar, man. De glitch is nog niet gepatcht. Wat? Nee! Ja. Ja. Goed gedaan, maat. Heel goed. Echt waar. Goed. Ja, nu ga je zo. Oh. Ja, wat gaaf. Ja, nice. W. Iedereen nu gaat weer op mij. Iedereen op Tom. En nu is weer die onderkomen. Iedereen op mij. Nee. Ik sta hier niet veilig, denk ik. Ja! Ah! Ja! Oh, hij moet staan, jongen. Dan buk, moet ik op kappen. Ja, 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 ja! Kom op, Simon! Ja! Wow! Oh, respect, jongens, Simon. Beest. We hebben nu eventjes Game of Foodtown gedaan. De dag is vandaag iets anders dan de normale kampdagen. Ik zal eventjes uitleggen hoe het gaat. Meestal gaan we de eerste dag en de tweede dag doen we 2 lessen in de ochtend. 2 lessen van ongeveer 3 kwartier een uurtje. Daarin pakken we verschillende onderdelen, zoals de box, de air, flat, zoals je net gezien hebt. Daarnaast doen we ook banktricks, etc. Dan hebben we eventjes middagpauze. Gaan we gewoon rustig eten. Kun je gewoon vrij steppen als je dat wilt. Oh ja. Daarna pakken we meestal... Daarna pakken we meestal sport en spel eventjes. Een uurtje meestal, dan is het rond 2:30. Kun je eventjes opwarmen, dan doen we op het laatst nog tricks voor prijzen. Dat zal vandaag ook zo zijn. We kunnen echt gekke shit winnen. Dus dat wordt super nice. Iedereen doet altijd zijn best. Een heel fijne groep op deze groep. En dan gaat er weer eentje onderuit. Vooral belangrijk om tricks te leren. Hij gaat die landen. Goed nu. Hallo. Hallo. Ja. Ja. Schouders. Hallo. Oh dee, maat. Yo, man. Was goed? Yo. Ja. Yo. Oh, next voor mij, ja. Hallo. Ja. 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 Lekker, man. Nooit. Oh. Nooit. Oh, ik kan. The fuck? Ik kan. Ja. Oh. Ja! Lekker. Het is net buiten geregend. De zon is nu al aan het schijnen, dus ik denk dat het over een half uurtje, uurtje wat droog is. We moeten de oplossing zoeken. Dus we zijn nu in de sporthal. We zijn even aan het trefballen, dadelijk nog voetballen. Ik ga nu een paar sfeerbeelden zien. Maar dat is meer gewoon ter entertainment, niet veel speciaals. Maar wel dat Lennart en Sven nog niet geland hebben de trick. Maar misschien dadelijk nog. Of tijdens tricks voor prijs als het gedaan is, nog even als eindbanger. Om te knallen. Maar het weer is heel wisselvallig. Nu de laatste dag, jammer genoeg. We gaan aankijken en veel plezier om te kijken. Hey! Lekker, maat. Oh, mooi petje. Ja, man. Hoi. Hey.
Hey. Kijk, zelfs die ballen zijn van SD. Altijd als ik keep, dan doe ik mijn handen ergens en altijd, dan doe ik zo en dan komt hij altijd tussen mijn benen. Altijd, ik zweer. Ben jij de scheidsrechter, bent? Nee. Jawel, jij bent niet de scheidsrechter. Oké. Okay. Hoeveel staat het? 1-1. Hai. Sowieso. Right, boys, ik ga jullie even een beetje achtergrondinformatie geven. Dus ze zijn nu bezig met best trick op deze quarter hier. Kevin heeft net korte uitleg gedaan, die staat er niet helemaal op. Omdat we heel erg gehaast van de sporthal naar het skatepark moesten komen. Iedereen nog een trickje doen, prijsje mee naar huis pakken. Sowieso. Welke trick gaat jij doen? Voor een duo double finger dus. Oh, damn. Gaat wel leuk. Lekker. Yo! Ja! Maar, pak me allebei, kies mezelf. Heb je grip tape gekomen? Ja! Lekker man, met welke trick? Triple whip. Alsjeblieft. Wie heeft nog niks gehad? Juist, hier maat. Je bent al. Nu voor die bier. Hi. Nice, man. Kom op jongens, nog heel even. Nice. Alsjeblieft. Ik kan nog een banger zien. Was het? Woorde. Oh, uit. Oh shit. Hey Luc. Ik ben moe. Sven. Ik wil slapen. Je wilt slapen? Ja. Oh mensen, abonneer. Like met het belletje aan. SD, hoor. Hey. Hi boys, Kevin hier is. Ga ik deze komkommer op zijn hoofd gooien. Met een gatje aan zijn helm steken. We zijn fucking heel de snoepzooi vergeten. Dus we gaan die nu gewoon weggooien. Ja, like. Die koeken. Koeken? Ga je die weggooien? Sowieso iets onnozel gedaan. Ik ben echt niet dom, hè. Ik zeg koeken. Gaan we koeken? Gaan we koeken? Gaan we koeken? Ik verstond die niet. Ah ja, toevallig. What the fuck? Hai, dus jongens. Het is bijna gedaan. We hebben nog allemaal koeken, snoep, grip tapes, stickers, van allerlei dingen. Nog een deck, nog wielen. Laatste tricks voor prijs op de box. Het einde nog een verrassing voor iedereen. En iets wat we mee naar huis kunnen nemen. Dus. Hai, jongens. Even luisteren. Dit is de laatste obstakel wat we gaan doen vandaag. Dus sorry dat je hier alles geeft. Ja, je kan niet op de box. Dan ga je naar beneden en dan pak je het linkse gedeelte. Pak je de bank. Probeer je daar tricks op. Goed. Als je moeite doet puur voor om te springen, is dat ook al helemaal prima. Juist! Ja! Nee! Nee! Kom. Laat die broer, laat die. Ja! Lekker! We hebben heel het kamp rondgekeken. We hebben ook gekeken naar mensen die al iets hebben. Ook al die al iets hebben gewonnen, die het nodig hebben. En we zijn tot de conclusie gekomen dat Simon, ook puur door zijn deck, dat hij het deck gaat winnen. Omdat hij gewoon simpelweg het nodig had en dat hij superveel heeft gekregen. Dus gefeliciteerd Simon. Allemaal een applausje. Voor de rest ook allemaal heel goed gedaan. Mee naar huis. Plus nog een cadeaubon die je kan gebruiken. Luc. Ja. Dankjewel. Hebben jullie weer een auto? 3, 2, 1. Alles gaat er worden. Hoi jongens, goed gedaan. Ik wens jullie nog veel plezier met steppen, alles. En hopelijk vonden jullie het leuk, man. Dankjewel, Thomas en Kevin. Ja, heel goed gedaan. En Thomas. Ja, alsjeblieft. Jij maar eens outro voor. Hey, ik heb al tegen praten, maar mijn stem is een beetje weg. Oké, dames en heren, jongens en meisjes. Lekker enthousiasme, man. Ah, broer. Yes, dames en heren, jongens en meisjes.
Dankjewel om het kip. Yes, dames en heren, jongens en meisjes, dankjewel voor het kijken naar deze video. Het was de laatste dag van het kamp van Jan Lommel van in juli. Jawel, zeker weten. In augustus is er nog eentje en dan gaat er nog een video komen. Elk kamp komt er ook een video. Ja, maar dan is het niet met. Over Markie. Twee weken met Tomasi nog een keer. En dan is het in Leidschendam. Oh, je begint echt te regenen. Dus dan is jullie favoriete persoon weer in de video's. Maar we moeten nu loszoeken, want het regent. Ja, abonneer eventjes, laat een berichtje achter, liken. Later.